Ik moest ongeveer een half uurtje. Met elektrische fiets is het natuurlijk wel ietsje sneller. Ik vind het eigenlijk wel leuk, want we fietsen ongeveer met een vaste groep van het dorp. Hoe lang was je onderweg? Uurtje of zo, anderhalf uur bijna. Ja, best wel lang. Zowat iedereen op het Goeze Lyceum komt op de fiets. En voor al die fietsen hebben ze een speciale kelder. Ja, als ik in de fietskelder rijd, dan mooie fiets. Is dat de fiets? Ja, dat is wel grappig. Na de fietstocht gaat het bewegen nog even door, want ze beginnen vandaag met gym. 3, 2, 1, los! En bewegen, dat zullen ze de komende jaren veel moeten doen. Want deze kinderen wonen in één van de plaatsen waarbij ze het verst moeten fietsen naar de middelbare school. Ik vind het wel leuk, maar ook wel stom soms. Want het is heel ver. En ja, gewoon super ver. Ik heb nu een elektrische fiets gekregen als verjaardagscadeau. En dat fietsen eigenlijk wel heel relaxed. Ja, ik doe ook wielrenfietsen en dat vind ik ook super leuk om te doen. Dus daarom vind ik fietsen ook niet erg om te doen. Het verschil tussen fietsen naar de basisschool en de middelbare is het grootst in de gemeente Noord-Beveland. Kinderen fietsen daar gemiddeld 11,5 kilometer naar de dichtstbijzijnde middelbare school. Hier zie je hoe ver dat is. Deze school staat in Goes en veel kinderen wonen bijvoorbeeld in Kolijnsplaat of Wissenkerke. Het is best wel een groot verschil, want ik hoefde toen twee straten uit te fietsen. Toen was ik er al en nu moet ik natuurlijk helemaal naar Goes fietsen. Naar de basisschool niet eens een kilometer, nu is het wel 21 of zo, 22. Omdat sommige kinderen zo ver moeten fietsen, heeft de school zelfs de lestijden veranderd. De kinderen starten hier om 8:45, zodat ze niet al te vroeg 's ochtends uit bed moeten gaan. En 's middags stoppen in ieder geval. De onderbouw stopt om 2:45. Dus dat ze in ieder geval nog met licht naar huis kunnen fietsen. Er heel veel mensen die kwamen vroeger ook te laat, die ik nog ken van het dorp, omdat ze ver moeten fietsen. En dat de nieuwe brugklassers wat later mogen beginnen en ook voor het donker weer thuis zijn, vinden ze toch wel fijn. Wel handig, vooral als je echt heel erg wind tegen hebt en je moet echt hard trappen, dan houden ze er wel rekening mee, dat is wel fijn.